Age of Empires, wie kent het niet? Wie is er niet mee opgegroeid met de tactische, vernuftige franchise van Microsoft? En jawel, ze capituleren nog eens een keer op die nostalgie die je daaraan voelt. En dus hebben we Age of Empires, de Definitive Edition. Mike is mee aan de slag gegaan en dan vraag ik me af, Mike, hoe staat een game die inmiddels al 20 jaar oud is, nu nog overeind? Nostalgisch. Ja. Dat is het enige woord dat ik kan gebruiken. Als in, het geeft je goede gevoelens. En dan? En dan, inderdaad. Toen ik voor het eerst Age of Empires Definitive Edition opstartte, dat was echt gewoon pure nostalgie. Alles voelt en ja, het ziet er niet meer hetzelfde uit, want het is grafisch opgepoetst. Maar het voelt nog wel als Age of Empires, ja. Waar ik vroeger zoveel uur in heb. Dus de muziek, de gameplay, het menu, neem ik aan. Ja. Hoe het speelt gewoon in je fysieke ervaring, dat is allemaal nog hoe we het kennen. Ja, alleen dus niet alleen in positieve zin. Waar ik dan aan denk is lange laadtijden, zoals vroeger, weet je wel, op je Pentium 2 en dergelijke, of hoe zit dat? De laadtijden vallen nog enigszins mee. Oké, okay. Mag je hopen tegenwoordig met de kracht van SSD's? Ja, maar bijvoorbeeld frame drops, waar je helemaal gek van wordt als je eenmaal 10 minuutjes aan het spelen bent. Dus het is een 2D game die feitelijk, die nu 3D is gemaakt. Ja, sort of. Qua graphics, maar hoe doe je dat met frame drops? Want het is nou niet echt dat je denkt van nou, dat is een hoogstaand grafisch werkje. Nee, het is grafisch opgepoetst natuurlijk, maar het ziet er nog steeds niet echt uit als een Kingdom Come Deliverance of een The Witcher 3. The Witcher 3, ja. Noem eens iets moois. Er is genoeg moois te beleven. Age of Empires Definitive Edition zou ik nou niet beschrijven als een mooie game, maar het draait dus ook niet helemaal lekker. Dat is niet zo heel fraai. Nee. Dan denk ik van, want die game is ook al een keer uitgesteld geweest en dergelijke. En ze optimaliseren, of in ieder geval ze hebben beloofd dat ze hem optimaliseren voor heel veel verschillende soorten systemen. Dit is dan toch niet helemaal netjes in de aflevering. Niet fraai, inderdaad. Nee, maar ook qua gameplay zitten die oude foutjes, die zitten er nog gewoon in. AI is te dom om te poepen. Oké, ja. Dat als je eenmaal 50 units op je map hebt, dan ben je gewoon constant bezig met het micromanagen van daar staat een boom. Doe dat nog niet. Ja, maar ik denk dat ze dat natuurlijk intact hebben gelaten, omdat dat vroeger ook zo was. Dus er zijn natuurlijk sommige mensen die een soort van warme, nostalgische gevoelens krijgen van domme AI. En die porten ze wel gewoon weer mee met deze dat editie. Dat zal ongetwijfeld zo zijn, maar in ieder geval, dat is een goed excuus. Mocht het is ook een goed excuus, alsjeblieft Microsoft. Het is Age of Empires Definitive Edition. Koop je als je geïnteresseerd bent in het begin van de serie. En als je dat opnieuw wilt beleven, dan is het een leuke koop. Maar uiteindelijk voelen ook alle units en zo van elke civilization een beetje hetzelfde aan. Ja, maar goed, dat was gewoon toen. Toen was dat revolutionair. Inmiddels hebben we een groter scala aan RTS en voelt dit misschien een beetje gedateerd aan. Maar goed, daar betaal je dan ook wel voor. Ik ben dan vooral benieuwd, hoe duur is die editie? Want hij is te koop op Windows 10, de store, de Microsoft Store, hoe ze het ook willen noemen. Niet zo'n hele fraaie verkoopplek trouwens. En natuurlijk Steam, want dat is wat iedereen wil. Nee, die komt later pas mogelijk. Die komt later mogelijk pas. Ja. Ze hebben alles tot dusver. Ik bedoel, de HD-editie van Age of Empires 2 staat ook op Steam. Ja, maar nou, forceren ze het over de Windows Store? Ja, zeker in het begin doen ze dat. En Microsoft heeft gezegd, misschien komt hij later nog naar Steam. Dan mag je hopen dat hij dan wel goed geoptimaliseerd is, anders wordt hij daar natuurlijk ook afgebrand. Maar hoe duur is hij nou? €20. €20 vind ik. En dan krijg je de base game en de Rise of Rome expansion erbij. Okay, dus wel echt netjes. Alle content die ooit voor Age of Empires is verschenen. Officieel. Plus de map editor. Oké. Dus was volgens mij ook een integraal onderdeel van het origineel. Dus wel mooi dat ze dat mee terugnemen. Maar ik vind €20 vind ik nog steeds een wat steile richtprijs voor iets wat eigenlijk zo gedateerd is. En dan weliswaar is opgepoetst, maar in sommige aspecten nog steeds gedateerd aanvoelt. Ja, als je heel erg in een nostalgische bui bent, dan is het leuk. Alleen, als je het als een game koopt van, Age of Empires, grote naam, nooit gespeeld. Zal ik dat nu eens oppakken? Zal ik eens oppakken? Nee. 20 jaar na dato, voor 20 euro niet. Nee. Nou, misschien een keer in een, ik wou zeggen Steam sale, maar misschien een keer in zo'n Windows Store sale.
Wie kent ze niet, weet je wel? Ze trekken het elke portemonnee leeg. Oké, dat is in ieder geval in het kort voor Age of Empires The Definitive Edition. Ik ben benieuwd of er een geschreven review van gaat komen. Ik denk het wel. Jawel. Misschien op gamersnet.nl. Je zou zomaar eens kunnen kijken of hij daar staat. En dan gaat Mike je alles vertellen over wat deze game wel en niet is. In ieder geval bedankt Mike voor deze korte bespreking van Age of Empires Definitive Edition. Laat het weten in de comments als je er zelf een mening over hebt. Wij horen die graag. Ook als je gewoon feedback hebt voor ons. Van Jezus, wat doen ze het slecht. Mag ook. Maar liever niet. Liever niet. We deleten de comments, dat is het enige. Maar het mag wel. Doe maar.